De Vereniging van Economisten in Suriname, VES, bestaat 45 jaar. De jaardag is gisteravond gevierd met een lustrumreceptie in de ballroom van Hotel Krasnapolski. De eerste voorzitter van de VES, Jozef Brahim, liet de ontstaansgeschiedenis de revue passeren. Hij gaf aan dat een paar vrienden 45 jaar terug op het idee kwamen om economische opdrachten uit te werken. Ze deden toen niet aan politiek. Ik ben blij dat de vereniging is uitgegroeid en tegenwoordig een plaats inneemt in de gemeenschap en een gezaghebbende stem heeft. En ik verzoek dat we deze stem inderdaad blijven houden en op niveau, want de discussies waaraan wij deelnemen moeten we op niveau blijven houden. Voorzitter, dus wat mij betreft, goed zo, ga zo door, op naar de 50 en nog veel meer. Brahim heeft als eerste voorzitter en erelid van de VES een Above and Beyond Recognition Award ontvangen. Ook Jim Boussaid, die na een inactieve periode in de 90er jaren de vereniging Nieuw Leven inblies, mocht een award in ontvangst nemen. VES-voorzitter Winston Ramotarsing hield de aanwezigen voor dat Suriname in de 45 jaar VES en 41 jaar onafhankelijke republiek een significante welvaartsgroei heeft doorgemaakt. Dit ondanks de crisis die wij nu doormaken. Hij plaatste echter ook een kritische kanttekening bij dit gegeven. We zijn volgens hem op de helft van het welvaartsniveau van de wereld gebleven. Terwijl we vervijfvoudigd zijn in onze welvaart, is de rest van de wereld toch verder vooruit gegaan. De gap is even groot gebleven. Dus we doen iets toch niet goed genoeg. En die vorige slide gaf wel aan dat we wat dieptepunten hebben gehad, 3 keer, we zijn nu in de 3e. En wat we moeten doen is een kennis van de 2 eerdere crisis gebruiken om snel in de 3e te komen. Even nog ter vergelijking, we doen het ook niet goed als we vergelijken met Trinidad of Tobago. De enige troost is dat we beter doen dan Guyana. Dus laat me afsluiten met te zeggen dat wij als Vereniging van Economisten absoluut niet tevreden mogen zijn en misschien die uitdaging moeten aanvaarden om het nog beter te doen en niet te denken dat wij ons uit de crisis gaan kunnen lenen. Maar alleen door hard werken, hard studeren, sparen, investeren, ondernemen, gaan we uit de crisis komen. VES-voorzitter Ramotarsing gisteravond tijdens de lustrumreceptie van de VES in verband met de viering van haar 45e jaardag.